komt bij van squalletje en hey Bianca, er druwt een jas in de veert. Nou, en de hong die wie ja, wel enthousiast. Ik denk, die moet wat drinken. Nou, en die wil eigenlijk naar die jas staan. Nou, ik denk, dan maak die jas een rutvisje, want die van de band had de jas verlenen. Toen trok ik aan die jas, want die zoek op het hekje hing. Ik denk, dan vinden ze mooi waarom. En nou bleek het dus dat, toen kwam er in één keer een kont boven druwen. Het lichaam wordt naar een mortuarium gebracht voor verder politieonderzoek. Vandaar dat we de zekerheid kiezen en een sporenonderzoek doen, zodat we dat in ieder geval al vastleggen. Dat al een misdrijf is dat we die sporen in ieder geval hebben. En daarna zijn er nog duikers van de politie die zijn in het water geweest, die gaan nog groen om het staffelijk overschot viel. Daarna iets laai. Dus ik denk, ja, er gaat ze volle trooien heen. Het is de man, is de vrouw, is die je kennen. Het is ook correct voor de eerste dagen. Je moet er bericht maar tussen krijgen.